welkom bij het bijpraten oerke Holwert aan Zee. We koersen een beetje op eind november dat we weten waar het met het project heen gaat. Gaat het dan terug of gaat het net terug? En als het terug gaat, in welke vorm gaat het dan terug? We zitten nu in de finale. We hebben een belangrijke tijd aan. Eind van dit jaar dat we toch een beetje naar de go-no-go beslissing van gaat het project dan uiteindelijk terug? En ja, wij plannen nou heel vaak bijpraten wat om mensen goed mee te nemen. Want er we straks beslissingen nemen en die hebben effect. De tijdrood van de planmakers van Holwert aan Zee. Zij zetten nog hield het in op de onlis van een bevarbare trogong in de Zeediek en een timer jonken het warp. Maar hoe waard daarna het beheer en onderhoud docht, is nog geen inriedigens. Nee, wij moeten nog wel stappen zetten. Hè. Wij weten wel wat elementen binnen. Dan weten graf wij wat ze kostje. Maar we moeten gewoon heel scherp krijgen wat vreegt dat onverantwoordelijkheid. En dus eigenlijk wel yield. En hoe gaan we dat enerzijds dekken? Hè. Dus we moeten het ook gewoon financieren. En welke partij gaat dat doen? Maar die gesprekken die rennen volop. De knoop moet in kwatten wel echt trogehakt worden. Want de planmakers liek je het momentum stadig gewoon wat kwijteraitjen. Inwoners bleven over het algemeen liek wel positief. Je moet vanzelf terug in. Ja, dat is heel belangrijk voor Holwert en de hele omgeving. Dus ook alle dorpen daaromheen. Dus er moet wat gebeuren. We kunnen het stilstaan, dat is niet goed. Ja, zo langzaam het gewoon, ja, dat zal ik de meeste denken dat het zal net meer terug in. Maar de ontwikkeling komt altijd wel terug en er wordt heel veel onderzoek naar die natuurlijk. Dus heel fijn wel dat er iets gebeuren gaat. Maar ja, wat, dat is de grote vraag. Maar dan wordt het daar zo wel. Of je hem kan verder, of je moet ophouden. Ja, maar ik kan me net voorstellen dat het laatste is als het juist naar de energie en de middelen niet erbinnen. En het perspectief en de spin-off, dus dat zou heel nu weer. Maar dat kan natuurlijk wel en daar heb je dan ook redenen voor. Provinciale steden nemen naar alle gedachten begin takelmier een besluit over Holwert aan Zee.